Wat vind jij van de klimaatmars en jongeren die daarvoor spijbelen? Ik vind het een supergoed initiatief. Ik weet dat het begonnen is in België en daar was het wel heel groot, ook in Brussel. En ik zag best wel veel voorbij komen op social media. Ik merkte dat het ook hier in Nederland en überhaupt dan niet in Zeeland totaal nog niet leefde. En niemand maakte zich er überhaupt druk om. Vorige week is er een klimaatmars geweest in Den Haag zag ik. En ook een paar vrienden van mij waren daarbij. Ja, ik vind dat supergoed dat de jongeren zich bezighouden met het klimaat. En er is helaas wel veel kritiek ook op, van vooral ouderen, volwassene mensen, van ouders. Terwijl vroeger gingen ze ook best wel snel de straat om voor iets te staken. Tuurlijk, de discussie blijft van de jongeren spijbelen, maar ik vind onze klimaat is ook de toekomst en niet alleen je school. Nou ja, ik denk dat heel veel jongeren ook er naartoe gingen zonder de intentie om het klimaat te verbeteren. Ik denk dat ze het gewoon vooral hebben gedaan voor het spijbelen. En, ik weet niet. Ik denk niet dat de politiek daar heel veel naar heeft gekeken. Zou je zelf gaan protesteren? Nee. Nou, je spreekt de 5e keer al hier staan, hè? 6e keer. 6e keer, ja. Wat doet je dan? Wat vind je van leerlingen die spijbelen om te gaan protesteren? Ik denk dat spijbelen dat het ook twee kanten heeft. Dat het niet alleen is voor de klimaatverandering. Maar ik denk dat er ook andere manieren zijn om actie te houden. Maar ik vind het wel goed als initiatief nemen. Zou je zelf gaan protesteren? Ik zou dat wel doen, maar niet tijdens schooltijd. Als ze het echt doen om het klimaat te helpen, dan sta ik 100% achter. En als het is om te spijbelen, dan vind ik het best wel een goede actie. Maar ja, je moet natuurlijk wel een beetje het klimaat ermee helpen. En niet dat het is zo van, vrijdag, we gaan gewoon even lekker zeggen dat het voor het klimaat is. Terwijl je het eigenlijk doet om gewoon lekker thuis te zitten gamen of zo. Zou je zelf gaan protesteren? Bij mij zou het ook zijn om een vrije dag te hebben en niet zozeer om het klimaat echt te helpen. Dus ja, ik weet niet. Ik zou het wel doen, maar mijn motivatie zou misschien iets anders zijn. Ik vind het wel goed dat ze voor het klimaat opkomen, maar ik denk dat het vooral over het spijbelen ging en niet voor het klimaat. Waarom doe je mee aan deze manifestatie? Omdat we een beter klimaat willen en dus ook minder CO2 in de lucht en zo. En we vinden dat we de aarde te veel vervuilen. Sommige leerlingen in Nederland die denken dat jullie alleen maar meelopen om te spijbelen. Nee, dat is helemaal niet zo, want we doen het niet om te spijbelen, maar om een betere toekomst te hebben. En ik zou nu ook wel liever naar de les willen gaan en zo, om mee te volgen. Maar we komen hier niet om te spijbelen, maar gewoon om te vragen om een beter klimaat. Dankjewel. Ik vind dat echt belachelijk. Ik persoonlijk, ik ben hier echt voor het klimaat en niks anders. In Nederland denken sommige mensen dat jullie alleen maar meelopen om te spijbelen. Is dat zo? Nee, dus onze leraar heeft ons eigenlijk gezegd dat hij ons steunde en dat hij blij was dat wij hier waren. En ik heb eigenlijk mijn iPad gegeven aan een vriendin zodat ze de les kon opnemen. En we gaan alles doen om de lessen niet te missen. Maar als we hier komen op een weekend gaat niks veranderen, want dan veroorzaken we geen probleem. Maar omdat we hier komen op een donderdag, veroorzaken we een probleem. En dat gaat de mensen doen reageren. Anders zou er geen reactie zijn. Nee, want ik zit wel echt in met klimaat. Want ik wil dat de politiekers er iets aan doen. En dat moet echt. En dat is niet gewoon om te spijbelen. Ja, wij spijbelen, maar dat is gewoon om te hopen dat de politieken zouden reageren. Omdat dat is natuurlijk een probleem als duizenden jongeren elke donderdag spijbelen. En zo hopen we eindelijk een reactie te hebben. Ze debatteren veel onder elkaar daarover, ze stellen veel vragen. Ze vragen zich af welke middelen we zullen gebruiken, wat de regering op wacht om er iets aan te doen. Ik denk waarschijnlijk hebben ze niet zo'n... Ik denk niet dat ze zich laten gaan door het zicht van alles is gedaan. Ik denk dat ze toch nog veel hoop hebben. En dat ze denken dat het te doen is, dat er nog iets zal veranderen. Dus dat is in feite de kracht van de jeugd. Dat ze erin blijven geloven dat er iets gaat gedaan worden.